Mooi. Loop ik hier toch padorie zomaar in één keer in Grunning. Dus daar is de mooie kans de moeder waar oud Grunningswies te maken. Binnen het Neder-Saxisch Nijbert Grunnings een hele bijzondere stering. Samen met het Rijdenlands in het Oostfries hoort het namelijk bij het Friso-Saxisch. Dat moet je Grunning natuurlijk nooit te hard zeggen, maar stiekem was het hier vroeger Fries. Dat heeft natuurlijk ook weer met die Hanzen te maken, maar op een heel ogenblik waar die spraken, Neder-Saxisch zo onmeunig funaam, dat ze zijn hier wel bliksem. Dat wil ik ook wel kunnen. Maar ze konden natuurlijk bloos Fries. Dus wat kreeg je dan? Een mengelmoesje. Ze gingen natuurlijk met Friese klank plant proberen te kunnen. Ze passen dus voor een groot deel hypercorrectie toe. Dus bijvoorbeeld in ons Twents hebben we een onderscheid tussen ik laten en ik zit te laten. Dus laten en laten. Maar in Grunning dachten ze van, nou, het is een A, dat zal altijd wel een O zijn. Dus, ik lood en ik ben te lood. Maar goed, als het iedereen zo doet, dan is dat prima. In onze Westfaalse dialecten is het dus wie waar ik het. Ben een T. Die boodschap heb ze niet met de kring in Grunning, dan zeg ze wie waar ik het. En overal waar ze tenminste een E en een O heeft, heeft het Grunnings een I en een O. Het Grunnings van Rechtenvoort wordt door ongeveer 300.000 leuren keert. En vanzelfs zijn er ook heel wat dialecten. Zo heen natuurlijk het Stadsgrunnings, het Pomsters, het Hogelaans, het Westerketeers, het Oldamsters, het Veenkoloniools, het Westenwolds en het Noordenveelds. Wat er met je omspant of het niet ook met je dreins is. Misschien heeft de lagere school wat fascineerd. Een boer onder zijn nabijtouw. Het Grunnings. In Twente zo zeggen, een boer wil naar zijn nabijtouw. Of naar zijn nabijtouw. Het mooie van Grunnings is dat ze de vrouw vallen in dood. Dus je kunt heel makkelijk online dingen vinden in het Grunnings. Je kunt natuurlijk zoeken op twee duintjes voor een cent. Het allerbekendste podium moet heel wat Grunningse artiesten naar de eerste keer op een podium hebben kunnen staan. Hey, je hebt Marlene Bakker, je hebt Jan Henk de Groot, je hebt Zwinder, je hebt verschillende leu dit onmeunig bekend zitten met Grunnings zingen. Mijn allerbekendste dat is natuurlijk Ede Staal. Ene die mij ook onmeunig aansteunde was Jannie Stalknecht. Hij maakte jazz in Grunnings. Als je het hierover hebt, moet je dat even opzoeken. Mooi nog Grunnings leren, dan kun je terecht bij het Centrum voor Grunningse Taal en Cultuur. Ik scheide mijn hoed. Hoor. De nacht is lang, ik zei steden stond, ben zo verlaagd.